Lange Quattro. Mensen, vorige week in mijn oor af kom ik oud-collega Dagobert tegen op een feestje. En Dagobert werkt voor een grote oliemaatschappij. En Dagobert zei tegen mij, Quatsor, ik heb iets geks meegemaakt. Een jaar lang gewerkt in Saoedi-Arabië. De weet wie dat gaat, streng land, geen fysiek contact. Ik ben klaar door. Pak de vleger naar huis, kom aan op Schiphol, pak de taxi. Ren naar huis, ren naar boven naar de sloopkamer, maak het leegnedes aan en remmy demmy. 20 minuten later zei Dagobert, kreeg ik dors. Ik loop naar de keuken, wat dacht ze? Zit mijn vrouw door te breien? Dus ik denk, wij zitten dan op die sloopkamer. Dagobert naar die sloopkamer, mag het leeg aan, leed zijn schoenmoeder door. Maar, zegt Dagobert, waar sticht het net? Ja, zit die schoenmoeder. Dat klopt. Waarom heeft ze dan niks gezegd, zegt Dagobert? Ja, zit die schoenmoeder. Normaal zou ik nooit iets tegen mij. Lange Quattro.